Come on. Come on, yellow lab. Uh-oh. Went back to the same spot, eh? Come on. Dig it up, man. Come on. Come on. It's a girl, huh? Yeah, it's a lot of girls. They're girls? Uh-oh. This one's kind of not doing so well, huh? Welkom bij de 3.4 Biocast. En die heet ruiken. Oh nee, proeven. Maar waarom zag je dan net een hond die aan het ruiken was? Nou, ruiken en proeven hebben veel met elkaar te maken. Maar daarover straks meer. Hier heb je de tong. En op die tong heb je zogenaamde smaakknopjes zitten. En tegen die smaakknopjes aan, die grijze dingetjes, dat zijn de eigenlijke zintuigjes. En als je het smaakpracticum goed hebt gedaan, zul je erachter gekomen zijn dat er bij jou voor op de tong zoet geproefd wordt. Daarachter zitten twee smaakvelden voor zout, daarachter weer voor zuur en tenslotte helemaal achteraan proef je bitter. Hier heb je de tong, daarmee kun je suiker proeven. Maar het verschil tussen honing en bijvoorbeeld stroop, dat kun je niet proeven. Daarvoor heb je je neus nodig. Je reukzintuig. En dat zit daar. De tong. En daarbovenin, daar tegen het, de schedel aan, daar zitten je reukzintuigen met de zenuwen die direct naar je hersenen gaan. En eten ziet er op een bepaalde manier uit en dat maakt ook uit of je het lekker vindt. Als het er ongeveer zo zou uitzien, de kipnuggets en de friet, dan vind je het lang zo lekker niet. Maar er is nog meer behalve het zien en het proeven en het ruiken, want dit zijn champignons en eigenlijk smaken die nergens naar, maar het gevoel op je tong vind je fijn en daarom eten we vaak champignons. Spruiten en koffie hebben een bittere smaak en de meeste kinderen vinden die niet lekker en moeten daar aan wennen. Hier heb je een mot, een vlinder die 's nachts wakker is en die moet zijn partner vinden. Die kan hij natuurlijk niet zien in het donker. De grote antennes, daarmee neemt hij geuren waar. Daarmee ruikt hij als het ware. Een dier dat ook heel goed kan ruiken is de zalm, want die kan onder water de rivier vinden waar die als eitje is uitgekomen. Voor dieren kan de reuk veel belangrijker zijn dan voor de mens. En dat is gelijk het einde van de 3.4 Biocast. Veel succes met studeren en tot de volgende keer.